De woorden stroomden. Al de mond van Lucas de Vries als een oorlogsverklaring tegen het hele ziekenhuissysteem. Weer galmen door de code gangen van het Sint Franciscus ziekenhuis, op een nacht die het begrip geneeskunde voor iedereen die daar werkte voor altijd zou veranderen. De jongen van amper 8 jaar oud hield stevig in speelcoach stethoscoop vast, die om zijn nek hing. Gekleed in een witte jas die 3 keer te groot was voor zijn magere lichaam, terwijl hij dokter van der Linden aankeek met een vastberadenheid die de volwassenen om hem heen instinctief deed terugdeinzen. 3 uur eerder was Lucas slechts nog een kind dat genekeerd werd in de gangen van het ziekenhuis, onzichtbaar wandelen tussen gehaaste verpleegkundigen en artsen die nauwelijks hun ogen voor hem ophieven. Het was het jongetje dat iedereen herkende, degene die elke middag na school verscheen, ging zitten op de plastic stoel naast bed 27 en zwijgend de hand van zijn moeder vasthield. Helena de Vries, een vroeg gepensioneerde muzieklerares van 35, lag al 3 weken opgenomen met een zeldzame neurologische aandoening die alle bekende medische protocollen tartte. Jongetje, uit de weg, ik heb werk te doen, had dokter van der Linden die middag gemorreld, Lucas opzij duwend met dezelfde nonchalance waarmee hij een stoel zou verplaatsen. De jongen struikelde, liet zijn schrift vol medische aantekeningen die hij van internet had gekopieerd vallen, en zag de bladen over de grond vliegen, als confetti van zijn gefrustreerde dromen. De verpleegkundigen lachten zachtjes, sommige patiënten keken weg met medelijden. En Helena, zelfs in haar semi-bewuste toestand, trok haar gezicht in een pijnlijke expressie die niets te maken had met haar ziekte. Maar nu, 3 uur later, was er iets volledig veranderd. Hetzelfde kind dat vernederd en genekeerd was, stond nu midden in de hoofdingang, de weg blokkerend voor de hoofdbehandelaar, met een aanwezigheid die alle beschikbare ruimte in beslag nam. Zijn schrift was terug in zijn handen, de pagina's zorgvuldig herordend, en zijn ogen schitterden met een intensiteit die zelfs de meest sceptische mensen deed stoppen om te luisteren. Dokter van der Linden, zei Lucas, en zijn stem klonk nu anders volwassener, geladen met een gezag dat niet in zo'n klein lichaam had mogen bestaan. We moeten praten over de behandeling van mijn moeder. Er zijn dingen die u niet ziet. De arts liet een harde lach los, maar iets in de toon van de jongen deed hem aarzelen. Kijk eens aan, de kleine wil nu dokter spelen. Schattig. Zijn woorden kwamen minder overtuigend over dan hij had bedoeld, zeker toen hij merkte dat andere professionals in de kang waren gestopt, een nieuwsgierige kring vormend rond de onwaarschijnlijke scène. Ik maak geen grapje, antwoordde Lucas, zijn schrift openslaand op een specifieke pagina. Mevrouw Helena heeft de afgelopen 2 weken 3 episodes van significante neurologische verbetering laten zien. Alle 3 gebeurden ze op momenten dat ik aanwezig was, specifiek wanneer ik de liedjes zong die ze me leerde, toen ik jonger was. De vitale functies vertonen patronen die niet overeenkomen met de natuurlijke progressie van de gediagnosticeerde ziekte. De stilte die volgde was zo dicht dat die solide leek. Dokter van der Linden knipperde meerdere keren, alsof hij probeerde te verwerken wat hij net had gehoord. Dit was niet de spraak van een kind, het was een precieze medische analyse, geformuleerd met terminologie die sommige geneeskundestudenten niet beheersen. Hoe weet je dit? Vroeg de arts, en voor het eerst in jaren klonk zijn stem oprecht nieuwsgierig als hij zich tot Lucas richtte. Omdat ik haar elke dag bestudeer al 1 jaar en 3 maanden, antwoordde de jongen, bladerend door zijn schrift met de precisie van iemand die elke pagina uit het hoofd kent. Sinds het begin van de ziekte lees ik alles wat ik kan vinden. Wetenschappelijke artikelen, soortgelijke gevallen, experimentele protocollen. Ik weet dat u denkt dat ik gewoon een vervelend kind ben, dat het werk in de weg zit, maar ik ken mijn moeder beter dan welk onderzoek ook. De woorden raakten dokter van der Linden als een slag in de maag.
Hij herinnerde zich in een flits van te late bewustwording, alle keren dat hij Lucas in de gangen had ontmoet, altijd met een medisch boek in de hand, altijd vragen stellend die met ongeduld beantwoord werden of gewoon genegeerd. De jongen deed niet alleen maar doktertje spelen. Hij studeerde geneeskunde autodidactisch met een toewijding die weinig professionals toonden. Verpleegkundige Roos, die het tafereel van af de verpleegpost gadesloeg, naderde langzaam. Zij was de enige die de correlaties had opgemerkt die Lucas noemde, maar ze had het niet gewaagd om de artsen over haar observaties te bevragen. Lucas, zei ze zachtjes, kun je ons laten zien wat je hebt genoteerd? De jongen knikte en begon door zijn schrift te bladeren. De pagina's onthulden een nauwgezet werk met de hand getekende grafieken die de variatie in Helena's vitale functies lieten zien, tabellen die haar momenten van verbetering correleerden met verschillende stimuli, en zelfs hypothesen over mogelijke alternatieve behandelingen, gebaseerd op soortgelijke gevallen gevonden in internationale medische literatuur. Hier, zei Lucas, wijzend naar een bijzonder gedetailleerde grafiek. Op 15 maart toen ik Imagine van John Lennon zong, het favoriete nummer van mama, nam haar hersenactiviteit met 23% toe. Op 22 maart, toen ik op mijn gitaar het liedje speelde, dat ze voor mijn verjaardag componeerde, verminderden haar spierkrampen volledig gedurende 42 minuten. En afgelopen zondag, toen ik haar het gedicht voorlas dat ik schreef over onze ochtenden met pannenkoeken, opende ze voor het eerst in 2 weken haar ogen. Dokter van der Linden voelde zijn benen zwak worden. Hij nam het schrift uit de handen van Lucas en onderzocht de aantekeningen met toenemende ongeloofwaardigheid. Alles stond er, gegevens die hij zelf had over het hoofd gezien, patronen die zijn 20-jarige ervaring in de geneeskunde niet had kunnen identificeren. En alles was gedocumenteerd door een kind van 8 jaar oud, dat hij als een belemmering behandelde. Hoe heb je toegang tot al deze gegevens gekregen? Vroeg hij, nog steeds de omvang van wat hij zag aan het verwerken. Ik vraag het elke dag aan verpleegster Roos, antwoordde Lucas eenvoudig. Zij is de enige die mij als een mens behandelt. En ik zoek alles wat ik niet begrijp op internet in de schoolbibliotheek. Bibliothecaris mevrouw Mieke helpt me de Engelstalige artikelen uit te printen en legt moeilijke woorden uit. Roos knikte bevestigend. Dokter van der Linden, ik heb al meerdere keren geprobeerd uw aandacht te vestigen op deze verbanden, maar ze maakte haar zin niet af, maar dat was niet nodig. Iedereen hier wist hoe de ziekenhuishierarchie werkte, waar observaties van verpleegkundigen vaak zonder enige aandacht werden genegeerd. De dokter keek om zich heen en zag dat er een kleine groep in de gang stond. Andere artsen, verpleegkundigen, familieleden van patiënten, ze keken allemaal toe met een mengeling van fascinatie en verwachting. Sommigen fluisterden tegen elkaar, anderen keken gewoon in stilte toe. Het was alsof de hele dynamiek van het ziekenhuis was stilgevallen om getuige te zijn van iets buitengewoons. En als jij deze geschiedenis volgt en je hart sneller voelt kloppen, zoals het mijne nu doet, abonneer je dan op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Want verhalen zoals deze verhalen die ons herinneren aan de transformerende kracht van liefde en menselijke vastberadenheid, moeten worden gedeeld. We moeten een community creëren waar deze momenten van hoop en overwinning kunnen resoneren en andere mensen kunnen inspireren. Je abonnement is niet alleen een klik. Het is een blijk van vertrouwen in verhalen die de ziel raken en ons weer laten geloven in de menselijke goedheid. Nu, ga je met me mee terug om te ontdekken hoe dit verhaal verder gaat, want wat komen gaat zal je op een manier raken die je je nooit had kunnen voorstellen. Lucas, zei dokter van der Linden, en voor het eerst klonk zijn stem respectvol tegenover de jongen. Kun je me je theorie uitleggen over wat er met je moeder aan de hand is? De jongen haalde diep adem alsof hij zijn hele leven op deze vraag had gewacht.
Moeders ziekte is niet alleen neurologisch, begon hij, zijn stem won aan zelfvertrouwen met elk woord. Het hangt samen met het verlies van levenszin. Mijn moeder zei altijd dat muziek haar zielentaal was. Toen de ziekte begon stopte ze met spelen, componeren en zingen. Het is alsof een deel van haar stierf voordat haar lichaam ziek werd. Hij bladerde een pagina om in zijn schrift, waarop tekeningen van neurale verbindingen in kleurpotlood stonden. Ik heb over neuroplasticiteit gelezen. De hersenen kunnen nieuwe verbindingen maken als ze op een betekenisvolle manier worden gestimuleerd. Maar het is niet zomaar een stimulans, het moet iets zijn dat een diepe emotionele betekenis voor de persoon heeft. Dokter van der Linden slikte. De theorie van de Jongen, hoewel vereenvoudigd, raakte concepten van integratieve geneeskunde die hij zelf tijdens zijn opleiding had bestudeerd, maar had verlaten ten gunste van traditionelere en wetenschappelijk bewezen benaderingen. En wat stel jij voor, vroeg hij oprecht geïnteresseerd in het antwoord. Dat u mij de arts van mijn moeder laat zijn op de gebieden die ik beter begrijp dan welke volwassene dan ook, zei Lucas, en zijn stem klonk niet arrogant maar vol een rijpe nederigheid. Ik weet niet hoe ik medicijnen moet gebruiken of de machines moet bedienen, maar ik weet hoe ik haar ziel kan raken, en als haar ziel niet wil leven, dan helpt de rest niets. De woorden vielen dokter van der Linden als een openbaring. In 20 jaar carrière het hij zich gespecialiseerd in het behandelen van lichamen, symptomen en laboratoriumgegevens. Wanneer het hij zich voor het laatst echt zorgen gemaakt om de ziel van een patiënt? Wanneer het hij voor het laatst overwogen dat geen zing uit plaatsen kon komen? Roes, zei hij, zich tot de verpleegster wendend. Ik moet alle rapporten van mevrouw de Vries van de afgelopen 15 dagen zien. En ik wil dat je officieel alle observaties documenteert die je hebt gedaan over de verbanden die Lucas heeft geïdentificeerd. Ja, dokter, antwoordde Roos, nauwelijks een glimlach van voldoening onderdrukkend. En Lucas, vervolgde de dokter, de jongen recht in de ogen kijkend, ik wil dat je blijft doen wat je doet. Maar nu wil ik dat je het samen met mij doet. We zullen je observaties omzetten in een medisch protocol. We zullen bewijzen dat liefde medicijn kan zijn. De ogen van Lucas werden vochtig, maar niet van verdriet, van diepe opluchting en dankbaarheid. Je gelooft me. Niet alleen geloof ik je, zei dokter van der Linden, op zijn knieën gaande om op gelijke hoogte met de jongen te komen. Ik leer van je. En ik bied mijn excuses aan dat het zo lang geduurd heeft, voordat ik je hoorde. In de dagen die volgden, veranderde het St. Franciscus ziekenhuis in een laboratorium van mogelijkheden. Lucas werd officieel erkend als emotioneel consultant in het geval van zijn moeder, een ongekende functie binnen de instelling, maar die snel buitengewone resultaten liet zien. De jongen stelde een strenge routine op. Hij kwam elke dag om 15.7 uur na school naar het ziekenhuis en bleef tot 20.7 uur bij Helena. Maar het waren niet alleen passieve bezoeken. Lucas had een eigen protocol van emotionele stimulatie ontwikkeld, gebaseerd op de gedeelde geschiedenis met zijn moeder. Om 15.50 uur speelde hij op de gitaar de composities die Helena door de jaren heen had gemaakt. Om 16.7 uur las hij gedichten, sommige klassiekers die ze leuk vond, andere door hemzelf geschreven, vol specifieke herinneringen en beloften voor de toekomst. Om 16.7 uur zong hij liedjes die ze samen luisterden tijdens het huishouden. En om 18.7 uur praatte hij gewoon, vertelde over zijn dag op school, over zijn vrienden, over zijn plannen voor als ze beter zou worden. Dokter van der Linden volgde alles nauwgezet, documenteerde elke verbetering, elke reactie, elk teken dat Helena reageerde op de stimulansen van haar zoon. En de resultaten waren onmiskenbaar. In de eerste 5 dagen van het nieuwe protocol maakte Helena vooruitgang,
die alle vooruitgang van de voorgaande 3 maanden overtrof. Op 6e dag gebeurde iets onverwachts. Tijdens de sessie van 4 uur middags, terwijl Lucas een gedicht voorlas over een vakantie aan de kust het jaar ervoor, bewoog Helena haar rechterhand lichtjes, geen onwillekeurige spierspasme, maar een bewuste ritmische beweging, alsof ze piano speelde op de woorden van haar zoon. Dokter van der Linden, riep Roos van de verpleegpost. Kom dit zien. De dokter rende naar de kamer en trof Lucas aan die Helena's hand vasthield, tranen over zijn wangen rollend, terwijl zij haar vingers bewoog synchroon met de melodie die hij zachtjes neuriede. Het was subtiel, bijna onmerkbaar, maar onmiskenbaar intentioneel. Mama, fluisterde Lucas, ik wist dat je luisterde, ik wist dat je samen met me vocht. In de dagen daarna ging de vooruitgang steeds sneller. Helena begon haar ogen te openen tijdens de muzieksessies, eerst voor een paar seconden, later voor minuten. Haar neurologische reflexen verbeterden drastisch, de bewegelijkheid van haar ledematen keerde geleidelijk terug. En belangrijker nog, haar onderzoeken begonnen hersenactiviteit te laten zien, in gebieden die sinds het begin van de ziekte inactief waren. Dokter van der Linden bevond zich in een ongekende situatie. Hij moest de medische gemeenschap uitleggen wat resultaten toonden, die alles tegenspraken wat hij op de universiteit had geleerd. Hoe documenteer je wetenschappelijk de kracht van ouderlijke liefde? Hoe kwantificeer je de impact van een slaapliedje op neurale regeneratie? Hoe vermeld je in het patiëntendossier dat de beste behandeling werd ontwikkeld door een 8-jarig kind? Het antwoord kwam uit onverwachte hoek. Dr. Marieke Jansen, een gerenommeerd neuroloog uit Amsterdam, had via een collega van het geval gehoord en vroeg om Helena persoonlijk te onderzoeken. Toen ze in het Sint Francis ziekenhuis aankwam, verwachtte ze een geval van spontane verbetering te vinden, dat door de familie en het plaatselijke medische team was geromantiseerd. In plaats daarvan vond ze Lucas. Jij moet de beroemde 8-jarige dokter zijn, zei ze naderend tot de jongen, die zijn notities in de kang aan het ordenen was. Maak ik je werk zien? Lucas keek haar ernstig aan en gaf haar zijn schrift. Dr. Marieke bladerde door de pagina's met steeds meer bewondering. Het werk was nauwgezet, intelligent en toonde een intuïtief begrip van neuroplasticiteit, dat elke professional in het veld zou verbazen. Indrukwekkend, mompelde ze. Lucas, heb je er al over nagedacht om geneeskunde te studeren, als je groter bent? Ik studeer al geneeskunde, antwoordde hij eenvoudig. Ik heb alleen nog geen diploma. Dr. Marieke lachte, maar niet neerbuigend, met oprecht respect. Je hebt gelijk. En ik kan je vertellen dat ik veel afgestudeerde artsen heb ontmoet, die niet de toewijding en intuïtie hebben die jij laat zien. Ze bracht 3 dagen in het ziekenhuis door, observeerde Lucas, sessies met Helena, analyseerde de verzamelde gegevens en sprak met het medische team. Uiteindelijk was haar conclusie ondubbelzinnig. Dit geval zou op alle medische faculteiten in het land moeten worden bestudeerd. Niet alleen vanwege de klinische resultaten, maar ook vanwege wat het vertegenwoordigt in termen van humane geneeskunde. Het was Dr. Marieke die voorstelde om het door Lucas ontwikkelde protocol te formaliseren en bij andere patiënten te testen. We hebben hier een innovatieve therapeutische aanpak op basis van specifieke en gepersonaliseerde emotionele stimulatie. Als we deze resultaten kunnen repliceren, staan we op het punt van een revolutie in de neurologie. Dr. van der Linden, die wekenlang worstelde met zijn eigen persoonlijke transformatie, omarmde het idee met enthousiasme. Lucas, zei hij op een middag, hoe zou je je voelen als jou methode andere gezinnen, zoals het jouwe kon helpen? De ogen van de jongen straalden. Dat zou het beste medicijn ter wereld zijn.
En zo werd het protocol Lucas geboren, officieel aangeduid als gepersonaliseerde therapie van emotionele stimulatie voor neurologische patiënten. Lucas werd de jongste consultant in de geschiedenis van het Sint Francis ziekenhuis, werkend niet alleen met zijn moeder, maar ook andere gezinnen, helpend om de emotionele prikkels te identificeren, die hun dierbaren uit soortgelijke toestanden konden wekken. De jongen die genegeerd en vernederd was in de gangen van het ziekenhuis, werd een nationale referentie in integratieve geneeskunde. Universiteiten begonnen zijn werk te bestuderen. Er werden documentaires gemaakt over zijn methode. Gezinnen uit het hele land zochten het Sint Francis ziekenhuis op zoek naar de kleine dokter die met liefde geneest. Maar voor Lucas deed niets er zoveel toe als het moment waarop, 3 maanden na zijn revolutionaire verklaring in de gang, Helena haar ogen volledig opende, glimlachte en met een nog zwakke, maar perfect duidelijke stem zei: "Mijn zoon, mijn dokter, mijn held." Dokter van der Linden, de scène gadeslaande, vanaf de deuropening van de kamer, voelde tranen over zijn wangen stromen. In 20 jaar carrière had hij vele genezingen meegemaakt, maar hij had nog nooit een zo puur en waar mirakel gezien. En het meest verbazingwekkende was dat het mirakel niet voortkwam uit een revolutionair medicijn of een complexe operatie. Het was ontsproten uit het vastberaden hart van een jongen die weigerde zijn moeder op te geven. "Lucas," zei Helena, haar trillende hand uitstrekkend om het gezicht van haar zoon aan te raken. "Dankjewel dat je me niet liet gaan." "Ik zou je nooit laten gaan, mama," antwoordde hij, haar hand houdend tussen zijn kleine handpalmen. "We zijn een team. Ik ben jouw dokter, jij bent mijn kracht." Helena glimlachte, en voor het eerst in maanden klonk haar stem sterk genoeg om de kamer te vullen. "Dan gaan we samen weer muziek maken." En dat deden ze. Diezelfde middag bracht Lucas zijn gitaar naar de ziekenhuiskamer, en samen componeerden moeder en zoon een lied over tweede kansen, over de kracht van hoop, en over hoe liefde de krachtigste geneeskunde ter wereld kan zijn. De muziek verspreidde zich door de gangen van het Sint Francis ziekenhuis, afgespeeld via de luidsprekers op verzoek van de medewerkers zelf. Patiënten uit andere kamers vroegen om te luisteren. Familieleden huilden van ontroering toen ze hun eigen worstelingen herkenden in de eenvoudige, maar diepgaande tekst van de compositie. En zo werd de jongen die ooit werd afgedaan als een doktertje, de meest gerespecteerde arts van het ziekenhuis, niet vanwege een diploma aan de muur, maar omdat hij iets begreep wat geen universiteit je kan leren. Genezen gaat veel verder dan het behandelen van symptomen. Het is het raken van harten, het wekken van hoop en het geloven in het onmogelijke, wanneer liefde het medicijn is. Dokter van der Linden zou nooit meer dezelfde zijn na die ervaring. Hij begon bij al zijn behandelingen rekening te houden met de emotionele aspecten van de patiënten. Hij richtte steungroepen op voor familieleden. Hij stelde protocollen op zodat de observaties van verpleegkundigen en familieleden serieus werden genomen. En vooral leerde hij luisteren, echt luisteren, naar de stemmen die hij vroeger als irrelevant beschouwde. Maanden later, toen Helena volledig hersteld uit het Sint Franciscus ziekenhuis werd ontslagen, was het ziekenhuis getransformeerd tot een model van humane geneeskunde. Het Lucas-protocol werd in ziekenhuizen door heel Nederland geïmplementeerd. En de 8-jarige jongen die de medische wereld de oorlog had verklaard, was het symbool geworden van een nieuw tijdperk in de schinde, een tijdperk waarin wetenschap en liefde hand in hand gaan, waarin elke patiënt als een compleet mens wordt gezien en waarin wonderen gebeuren als je moedig genoeg bent om erin te geloven.
Tijdens Helena's ontslagceremonie werd Lucas uitgenodigd om te spreken tot het hele medische team. In zijn witte doktersjas, nu op maat gemaakt, liep de jongen naar het geïmproviseerde spreekgestoelte in de aula en keek naar de artsen, verpleegkundigen en medewerkers die hem met respect en bewondering aankeken. Ik ben nog geen echte arts, begon hij, zijn stem helder en zelfverzekerd door de ruimte galmend. Maar ik heb geleerd dat arts zijn niet alleen over diploma's of medicijnen gaat. Het gaat erom mensen niet op te geven. Het gaat erom te luisteren naar wat ze te zeggen hebben, zelfs als ze het niet kunnen uitspreken. Het gaat erom te geloven dat iedereen een tweede kans op geluk verdient. Hij pauzeerde, kijkend naar Helena, die op de eerste rij zat met tranen in haar ogen en een trotse glimlach op haar gezicht. Mijn moeder leerde me dat muziek de taal van de ziel is, en ik heb geleerd dat geneeskunde ook muziek kan zijn, wanneer het met liefde wordt gedaan, wanneer het het hart van mensen raakt, wanneer het hoop brengt waar alleen maar angst was. De zaal was doodstil, iedereen nam de woorden van dit kleine mensje in zich op, die hun professionele en persoonlijke leven had veranderd. Ik weet dat jullie elke dag levens redden, vervolgde Lucas. Maar vandaag wil ik jullie iets vragen. Vergeet niet dat achter elke ziekte een mens schuilgaat met dromen, angsten, verhalen en mensen die van hem of haar houden. En soms ligt de genezing die persoon nodig heeft niet in een recept, maar in een handdruk, een liedje, een verhaal, een knuffel. Toen Lucas uitgesproken was, barstte de zaal in applaus uit. Artsen helden openlijk, verpleegkundigen omhelsden elkaar. En te midden van alles naderde dokter van der Linden de jongen en zei iets wat voor altijd in de gangen van het ziekenhuis zou nagalmen. Lucas, als je later je opleiding als arts afrondt, zou ik heel graag voor je willen werken. De jongen glimlachte en antwoordde met de wijsheid van iemand die in 8 jaar meer had meegemaakt dan velen in een heel leven. Dokter van der Linden, we werken al samen, en we zullen altijd samenwerken, want mensen redden is een levenswerk. En zo liepen Helena en Lucas, hand in hand, de poorten van het Sint Franciscus ziekenhuis uit, zachtjes zingend het lied dat ze samen hadden gecomponeerd, terwijl iedereen die dit had meegemaakt wist dat ze getuigen waren geweest van iets buitengewoons. Het bewijs dat liefde, geleid door vastberadenheid en gevoed door hoop, bergen kan verzetten, harten kan genezen en onmogelijkheden kan veranderen, in dagelijkse wonderen. De jongen die had verklaard, ik ben de arts van mijn moeder, was veel meer geworden dan dat. Hij was de arts geworden van de mensheid die verdwaald was in koude protocollen, de genezer van zielen die moe waren van het onzichtbaar zijn, en het levende bewijs dat de grootste meesters soms in kleine verpakkingen komen, met gigantische harten en een wijsheid die geen enkele universiteit je kan leren.